Ina geweest ik en mijn opa. Een ankel wat boos op veel opgepast het. Zijn naam is Dikkie geweest. Maar hij man is bijna bang voor spoken. Nou die aand was leer slaap. Slaap lekker. Toen is nou hier om je zo hardelijk bespoken. Het kuru, het karak, het kuru. En die honna is bang en die honna heel. Die honna blaaf. Maar hij was leer nou in verschillende kamers. Ik leer hier bij mijn opa. En hij leer alleen in zijn kamer. En het klopt hier niet aan die kusijn. Oh jorom, jong Dikkie. Hoor je wat ik hoor? Hij slaap. Klopt hier niet kusijn. Jong Dikkie. Hoor je wat ik hoor? Wat hoor je dan? Ik hoor een spook. Hoe vliegt die oude daarop en die oude komt weer in. Hier in onze kamer en die oude maak ik die van op en die oude hieronder komt bersen. Hoe zit het nou Dikkie vragen? Hoe zijn er maar ik was bijna bang voor spook. Een mens moet mij zelf goed omboelen. Dat was leeg. Toen zei die oude vrouw voor ons. Dan kan ik wel bij jullie komen krijgen. Ik zei ja, leer maar je moet bij die voeten liggen. Net niet laat die spoken jou krijgen. Nou, maar leer ook hier boos aan met jullie. Als leer daar, leer gauw toe. Nou, als hoor hoe vaak die spoken krijgen. Hij stoot, hij maakt die emmer vol water. Vat hij maar niet en die koken zit. Die spook maakt maar een broodje. Vat haar was zijn laatste kabelbroodje. Vat hij. Hij zet haar in die teen. Zet een drankje thee. En hij eet zijn brood. We staan op ons komt checken. Ja, maar daar zit hij. Toen zei Dikkie voor ons. Het is maar beter als ons lopen. En dat was de einde van die story geweest. Die volgende namelijk, hoe is het zo brood?